moet dit nie so na my doen. Come on. Ik record de song, wat was van Namibia. Die song is van Namibia. En ik wil zo'n klomp keren al die woorden van die song veranderen. Maar de Heilige Geest laat me niet toe nie. En ik versta niet. En ik record die song, is jouw zaak recht. Bekeren is die weg. Want vir Jesus gaan ons sien. Voelt jullie, Ankel, Jood, je moet me ook niet verskoon. Want ik ervaar dat God die hemelen oopmaakt. En als hij die hemelen oopmaakt, dan gaat het niet meer op ons niet. Het gaat niet meer op die skill niet. Het gaat niet meer op de wijze ons gaan harmonies doen. Het gaat niet meer wijs hoe ik kan solo spelen. Die hemel is open. Ik kom naar Namibia toe. Als ijskoud in die kamer. En ik kan niet oefenen. Maar die koude laat het niet toe dat ik kan oefenen op mijn gitaar niet. Ik stel mijn gitaar zijn snaren af. En ik los die gitaar niet zo om te komen naar Namibia toe. En ik is op die vliegtuig. En toen ik vrijdagochtend mijn gitaar uithaal, toen zie ik nek van mijn gitaar gebuigd. En ik sukkel om die nek van die gitaar terug te buigen. Ons geoefen, ik is recht om een song te doen. In die snaarslip. Ik kan niet spelen. Gisteravond, dus kom in elkaar. Ik zit van 9 uur af tot 12 uur toe. Sukkel ik om een gitaar recht te maken. Tot vanmiddag toe, 5 uur. Toen zit ik. En ik weet niet wat ik kan doen. Want die gitaar lijkt zoals een pijlenboog. Die gitaar daar. Vanochtend 3 uur. Toen maak je me wakker. Mijn vrouw slaapt. Ik denk ik ga naar die planning. Ik ga naar die toilet toe. En ik zit daar in die toilet. Ik zit op die seat. Ik maak die deur toe. Mijn vrouw rust. En ik ga heel voor die Heer. Ik zeg voor die Heer, die mensen toen mij gebracht naar Namibia toe. Die gitaar is mijn instrument. As een monster. En dat lijkt je van mij, ik zal gaan spelen. En terwijl ik voor die Heer heil, wijs die Heer van mij. Hoe kom mijn jonge mensen? Hoe kom je mensen? Wat besef? Ik ga niks aanpakken zonder die Heer. Mijn mensen in die kamer. Ik heb van maandag af al gebid. Ik heb vanochtend toen ik tranen met me, toen praat ik met mijn mama. Zeg mijn mama, ik versta niet. Ik werk in een muziekwinkel voor 10 jaar. Ik ken instrumenten. Ik is zo een stel om dat gitaar te kan richten.